Heel bedankt. Hartstikke leuk om te horen. Hartstikke chic. Dankjewel hoor. Huub Stassen, ik zie nog gaat trankjes in de ogen staan. Ja, dat zal nog wel even aanhouden, denk ik. Dus gezien de emotie en alles, het is fantastisch om mee te maken. En, ik had een groot verhaal, ik had een aardig verhaal. Niet spectaculair, maar gewoon duidelijk wel een buut. Waar de mensen toch in de provincie wel een beetje op zitten wachten. Ik heb met tempo verteld, dat was mijn wapen. Misschien iets te, maar het had gewoon uitgepakt. Dan maken ze de Tiroler eigenlijk herkenbaar, denk ik, voor heel veel lui. Hè? Uit het dagelijks leven geput, uit hun eigen omgeving. Nee, dat is wel een inspiratiebron geweest om al die mensen die massaal lederhozen en heutjes kopen. Dat toch wel iets is wat de mensen, het kort bij de mensen staat. Ja. Ze herkennen dat en ik denk dat de mensen die met buurten te maken hebben ook mensen zijn die heel graag gewoon wandelen naar Tirol en zo. Dus daar zit de overeenkomst in. Ja. En ik merkte, het tempo zat er meteen in. Hè? De house, ik ga het niet opbouwen, ik ga er meteen volle vaart in. Ja, iedere grap is een grap. En als ze snel vertelt, kunnen ze in 11 minuten meneer kwijt, dus als ze langzaam vertelt. Ja. Dit is de derde keer dat ze buitenkampioen is. Ja. Is het de eerste keer speciale of is het de derde keer speciale? Dit is het meest speciale moment voor mij. Ik ben vrij ziek geweest en nu dit. Ja. Dit is voor dich echt teruggekomen. Ja. Zo voelt het, ik ben teruggekomen. Absoluut. Ja. Dat was echt, het is niks en het is alles. Ik vind het fantastisch. Dat was echt emotioneel hoor. Ja. Ja. Als ze nog vaker blies voor, werd ik nog emotioneler. De provincie met deze buurt? Nu? Ja, we gaan het even kijken hoe we allemaal terechtkomen. Dat zie ik wel. Dat doen we rustig plannen. We pakken de mooie dingen en een goed overleg met iedereen. En dan hoop ik dat ik op alle plaatsen de mensen kan plezieren met dit oud-tut verhaal. Veel plezier. Dankjewel hoor.